O Indonesia, mijn geboorteland, het mooiste eiland waar de zon het brandt. Het zoete fruit, de reep, de durian, kroncong muziek en zachte gamelan. Het warme land waar ik zoveel van hou. Ik zing dit lied zo graag alleen voor jou, omdat ik den en bestje bij je ben en zo mezelf verwen. Alles wat ik weet en nooit meer vergeet. Indonesia, ik hou van jou.